Hallo dames en heren, ik stond hier centraal waar het bestuur en de artiesten van de Herfstaanavond zich voor te bereiden op een leuke en gezellige avond in de locomotief. Goeiedag Oscar, vanavond is de Herfstaanavond en zou je ons een beetje meer kunnen vertellen over wat er ons vanavond te wachten staat? Natuurlijk. Ja, vanavond is voor de 14e keer de artiestenavond van de Herfstanen. In het voortraject met de liedjes schrijven, alles goed gegaan? Ja, we zien in november begonnen. We hebben ongeveer 11 masterclasses gehad, waar de kinderen een liedje hebben geschreven, de melodie hebben bedacht onder leiding van Christenu en Mario Peters. Gisteren hebben we de generale repetitie gehad. Daar hoorde ik de liedjes voor de eerste keer. Ja, het klinkt gewoon echt heel erg goed. Dan we lopen in de mond. Gras voor iedereen, gras vol moed. Het zit ons in ons bloed, voor het drinken van. En de wiese won. De winnaar van de Herfstanen 2018 zijn Lexi en Maxime met Pennenerkens. Ik stond hier voor de loco met het nieuwe gouden ei van 2018, Lexi en Maxime. Ga gewonnen, wat is er eerste reactie? Ja, blij. Geweldig. En je hebt niet eindelijk gewonnen, maar... Wat heb je nog meer? Allebei hebben we. Ja, 2. En wat is allebei? Ja, de Beste Golden tekst. Veer. Voor de beste tekst en gewoon het winnend liedje van. Laat de beker eens zien. Dit is toch wel mooi, of niet? Ja. En nou, heb je veel optreden staan? Ja. Ja? Heb je er wel zin in? Ja. Nou, het was in ieder geval een hartstikke leuk liedje. Los een klein stukje huren van het refrein. Ja, ik stond nu hand in hand in de stad met mijn prins. Als kleine blaag was er al mijn winst. En ik kan me alles geven wat ik fijn vind in mijn leven. Omdat even nog neerkes zit. Nou, kijk eens, dit is toch gewoon het winnend liedje van 2018. Dames en heren, dit was de Herfstaanavond. Wij hebben genoten, onze winnaars ook. En we konden heel veel van hen zien, deze was de lovend.